Veel oud-coronapatiënten hebben nog steeds klachten, waardoor ze fysiek hun oude leven nog niet kunnen oppakken. De wereld is nog veel te groot en ik ben 48, eigenlijk nog veel te jong om thuis te gaan zitten. En verder in deze Zeeland nu vandaag. Rechtszaak grootschalige drugssmokkel van start. En wethouders zouden excuses moeten maken. Goedenavond. Het wordt ook wel de epidemie na de epidemie genoemd. Mensen die langdurige klachten overhouden aan hun coronabesmetting. Naar schatting tussen de honderden en duizenden Zeeuwen hebben hiermee te maken. Ze kampen met long-covid of het post-covid-syndroom, waardoor hun levens ingrijpend zijn veranderd. De expert in Nederland als het om post-covid gaat is C-Support. Die organisatie begeleidt patiënten met post-covid in hun dagelijks leven. Maar ook zij weten niet precies hoeveel het er zijn in Zeeland. In Zeeland zijn er op dit moment 179 actieve dossiers bij ons in beeld. Is dat het topje van de ijsberg? Vermoedelijk wel, omdat de aanmeldingen van C-Support is slechts een deel van het aantal besmette mensen die langdurig klachten behouden. Dus ik verwacht zeker dat dat een topje van de ijsberg is, ja. Hoeveel het er zijn weet niemand. Enkele honderden, enkele duizenden. Maar voor veel van hen begint het traject hier bij Revant, waar coronapatiënten revalideren na hun besmetting. Een van hen was Sander Jaap. De eerste periode heb ik natuurlijk bij Revant geweest. Heb ik 8 maanden gerevalideerd. En dan kom je er eigenlijk lieverlee in de tijd achter, in die 2,5 jaar tijd dat ik ziek ben nu, dat je het gewoon mag gaan accepteren. Oké, long covid is er. En wat kan je daar nog mee? En hoe kan je verder groeien? Nu ruim 2,5 jaar later is hij nog altijd niet terug op zijn oude energieniveau. Langer dan een paar minuten stofzuigen gaat nog steeds niet. Toch ziet hij wel verbetering. Dan spreek je met iemand en dan zeg je, ik had nog wel last van mijn longen van het weekend. Hè? Zoals afgelopen weekend, dat was een no-go. Dan gaat mijn lijf zeer doen, mijn longen gaan zeer doen. Dan is het gewoon klaar. Dan denk ik, zie je nou wel, hè? Het is er weer. En dan hoor ik mijn vrouw of vrienden om mij heen. Maar weet je hoe lang dat al geleden is dat je dat tegen mij zei? Het is misschien al 3-4 maanden geleden. Ja, dat is eigenlijk waar ook. En dan denk je op dat moment, je hebt wel mooie stappen gemaakt. En hoeveel van die verbetering is beter leren ermee om te gaan? Maar het is, denk ik, ik weet eigenlijk wel zeker dat het leren ermee omgaan het grootste antwoord is. En dat is ook het verhaal dat andere Zeeuwse post-covid-patiënten vertellen. Er is verbetering, er is hoop. In sommige gevallen kunnen ze zelfs weer aan het werk. Maar alleen als ze grote aanpassingen doen in hun dagelijks leven. Het is een beeld dat C-Support herkent. Het gros van de patiënten die wij spreken, bemerken we dat er inderdaad veel nodig is om bepaalde activiteiten weer te kunnen ondernemen. Dat er dan inderdaad wel daar het weekprogramma op aangepast moet worden om dat überhaupt mogelijk te maken. Zolang er verbetering in zit, is er hoop. Maar deze Zeeuwse post-covid-patiënten en veel van hun provinciegenoten zijn nog altijd verre van volledig hersteld. En het is nog maar de vraag of dat er ooit nog van komt. In Breda is de rechtszaak gestart tegen de 10 mannen die verdacht worden van grootschalige drugssmokkel via de Vlissingse haven. Tegen de eerste verdachte is een celstraf van 4 jaar geëist. De andere 9 mannen staan de komende dagen terecht. De mannen worden verdacht van de grootschalige invoer van verdovende middelen, witwassen en deelname aan een criminele organisatie. De zaak kwam aan het rollen doordat de politie het berichtensysteem hackte, wat door de verdachte werd gebruikt om te communiceren. Hierdoor kon de politie maandenlang meelezen met het berichtenverkeer. De Zeeuwse zorgwethouders moeten hun excuses aanbieden aan cliënten en werknemers in de Zeeuwse jeugdzorg. Dat vindt de Middelburgse gemeenteraad. Aanleiding zijn de problemen die 2 jaar geleden ontstonden toen de Zeeuwse gemeente het contract met jeugdbeschermingsorganisatie Intervens opzegde. Uit een recent verschenen rapport blijkt dat die beslissing de problemen juist erger maakte en dat de wethouders over onvoldoende kennis beschikten. Varend ontgassen, waarbij schadelijke gassen uit het ruim van binnenvaartschepen worden geloosd, kan sneller verboden worden dan gedacht. Het Rijk wacht nog op de ondertekening van een Europees verdrag, maar volgens een onderzoek van de Erasmus Universiteit is dat helemaal niet nodig. Dat zou betekenen dat een verbod op varend ontgassen meteen ingevoerd kan worden. Gedeputeerde van Milieu, Dick van der Velde, is blij met dit nieuws.
Nou, even ervan uitgaand dat het inderdaad zo is, dan zijn we daar natuurlijk blij mee. Want dat betekent dat we eerder aan de gang kunnen met op welke manier gaan we handhaven. Op welke manier gaan we ook faciliteren in het ontgassen. Want laten we vooral niet vergeten dat als je het wil verbieden, je ook bedrijven de mogelijkheid moet geven om via een installatie te kunnen ontgassen. En nou, daar hebben we er wel een paar van, maar eigenlijk nog niet genoeg. Het Openbaar Ministerie eist 30 maanden cel tegen 2 mannen die worden verdacht van mensensmokkel. Zij zouden in 2018 8 Albanezen met een zeilbootje van Kolijnsplaat naar Engeland hebben willen brengen. De 2 verdachten die vanmorgen terecht stonden in de rechtbank van Middelburg houden vol dat de Albanezen aan boord waren om te feesten en het niet de bedoeling was om ze naar Engeland te varen. De rechtbank doet over 2 weken uitspraak. En geen boete meer voor het te laat inleveren van een boek. Bij 30% van de landelijke bibliotheken is het al zo. En in Zeeland zien de lezers dat ook wel zitten. Dat is altijd wel fijn natuurlijk. Ja, zeker. Ik denk dat de mensen dat ze best willen accepteren zo. Liever zelfs. Toch zijn de boetes belangrijke inkomsten voor de Zeeuwse bibliotheek. En daarom kunnen ze momenteel niet zonder. Als wij dat zouden gaan doen gelijk, dan hebben we toch even wel een financieel probleem. Over ongeveer 3 jaar verwachten ze wel boetevrij te worden. Er komt namelijk nieuw geld naar de bibliotheken toe, vanuit het Rijk. Dus ik denk tegen die tijd dat we dat ook wel gaan doen. Dus voorlopig nog gewoon netjes je boek op tijd inleveren om een boete te voorkomen. Als het aan minister Jezilgus van Justitie en Veiligheid ligt, worden de meldingen van inzet van hulpdiensten niet meer naar de pers gestuurd, die daardoor mensen ook niet meer op de hoogte kan houden. De minister wil er vanaf, omdat er bij deze meldingen ook wel eens privégegevens worden meegestuurd. Landelijke en regionale media zijn hierover bezorgd, waaronder HV Zeeland en Omroep Zeeland. Als dit geluid van een pieper klinkt, is er iets ernstigs gebeurd in Zeeland. Een ernstig ongeluk, een grote brand of er is bijvoorbeeld een steekpartij geweest. De meldkamer in Bergen op Zoom stuurt dan een bericht naar de hulpdiensten, maar tegelijkertijd ook naar de pers. Omdat er wel eens privégegevens meegestuurd kunnen worden, wil de minister van Veiligheid en Justitie dat die berichten niet meer naar de pers worden gestuurd. Nou, het heeft 2 grote gevolgen. Op de eerste plaats kunnen wij alleen maar achteraf informeren als het al voorbij is en niet als het gaande is. Dus je moet je voorstellen, je woont ergens, er is een gaswolk ontsnapt, er is een inval vanwege drugs of er is een grote andere calamiteit waar mensen snel moeten worden geïnformeerd. Dan weet je niet via de media wat er aan de hand is, waardoor je zelf als burger niet weet, wat moet ik doen? Ben ik veilig? 2 is dat wij ook op locatie ter plekke onze waakhondfunctie willen invullen, zodat we kunnen kijken hoe de hulpdiensten het doen. Ik herinner me nog de scholierenprotesten van jaren geleden. Ja, daar hebben we vastgelegd dat de politie veel te hardhandig optrad. En die functie kunnen we ook dan niet meer invullen. HV Zeeland is voor 90% afhankelijk van meldingen die door de meldkamer naar de pers worden gestuurd. Het stopzetten daarvan zou desastreus zijn. Ja, dan ben je echt afhankelijk van burgers die jou tippen of hulpverleners die dat doen. Of het alternatief is natuurlijk dat de hulpdiensten zelf actiever gaan informeren en handmatig dat gaan doen. Als de meldingen richting de pers worden stopgezet, heeft dat namelijk veel gevolgen. Persalarmering zoals die nu is ingevoerd omdat het handmatig alarmeren in het verleden niet werkte. Ga je weer terug naar af, ja, dan gaat het hoe dan ook slechter worden dan dat het nu is. Dan worden alle persafdelingen mediaafdelingen van de politie en brandweer overstelpt met allemaal telefoontjes. Totaal onwerkbaar. En het bijzondere is ook dat de politie, de brandweer het gewoon niet wil. Het is de ambulance die een punt willen maken, wat simpel is op te lossen. Dus ik hoop dat we heel snel aan de tafel komen en dat we hieruit komen met elkaar. Want niemand is hierbij gebaat. De media hebben inmiddels een brandbrief gestuurd naar de minister om te voorkomen dat per 1 april de persalarmering stopt. Want de oplossing lijkt simpel. Er hoeft maar 1 ding worden opgelost en dat is dat via de persalarmering de ambulancezorg niet meer adressen meestuurt. Ja, daar zit de gevoeligheid. Nou, stuur die gewoon niet mee, dan is er gewoon totaal geen probleem mee. Dus ik vind het heel bijzonder dat de minister zo snel met de hakbel heeft gekapt en de persalarmering wil stopzetten. Is totaal niet nodig. Het was een rustige, maar vooral grijze dag vandaag, met hier en daar wat motregen, maar daar bleef het wel bij. Vanavond en vannacht is er nog kans op mist bij temperaturen van rond het vriespunt. Morgen vooral zonnig, met wederom wat mist en laaghangende bewolking bij maximaal 3 graden. De dagen erna lichte vorst met een wat grotere kans op regen. En tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Nog een hele fijne avond en graag tot morgen.